sleeboeken. Wacht even. Ik lees in de vakantie Donald Duck en Lucky Luke. Ik lees de boeken de elke twee in de vakantie. Ik al Donald Duck lezen en verder weet ik het nog net. Ik vind de boeken van Hoe overleef mezelf en ik denk dat ik die boeken ga lezen. Vind ik dat het al in de vakantie. De knarrebare boerderij. Dat weet ik nog net. Ja, maar een burger. De Donald Duck.